Derde en laatste dag op Isado. Al lekker ontbeten. Zometeen een beetje zwemmen. En dan lunchen, terug naar huis. Ja. Misschien even met heet water. Nee. Gewoon water spoelen. Wat is dat? Het zijn kelkjes. Je kunt er kan. Eerst zijn ze dicht, langzaam, dan gaat dat dopje eraf. Dan heb je dan de kelkjes. Oh, mooi. Kaarsen. Daar kan je kandelaar van maken. Oh, laat maar zien. Nice. Zo leuk nog. Ja. Als je kaarsvet erin laat vallen, kan je kaarsjes maken, ja. Laatste dag naar dit mooie uitzicht. Wat doen we vandaag? Wat gaan we vandaag doen? Je weet niet wat we gaan doen. Wat je wil. Nog een beetje zwemmen. Ja. Wat als je van hier valt? Gaat niets gebeuren. Springen? Je moet niet springen. Als het eraf was, dan was het anders. Oké. Zonnecrème helpt niet altijd, hè? Het helpt een beetje, denk ik, hoor. Maar toch ben ik donker geworden. Als ik in de stad aankom, gaat iedereen zeggen van... Hoe ben je zo zwart geworden? Waar ben je gegaan? Vooral mijn gezicht. Ik maak geen grappen met mijn gezicht. Want als ik dit ding op mijn gezicht zet en ik word roetzwart. Anyway, kom gaan samen. Is het druk, hoor? Nee, is niet koud. Wacht nou. Zak je hoofd. Als je heel rustig gaat zitten in het water en je hand erin zet, ga je zien dat de visjes aan je gaan trekken. Even laten zien. Laatste lunch. Voilà. Yummy. Lekker. Andres? Eindelijk. Dat was de avontuur. En het water is laag. Hopelijk komen we veilig aan. Dat is het belangrijkste. Toch? Ja. Hopelijk niet te laat. Yes, want morgen werken.
Tijd om naar huis te gaan. Kijk nou. Ramis Junkie Services. Die 3 dagen waren geweldig. We hebben genoten, leuke dingen meegemaakt, mensen leren kennen, banden gemaakt dat niet meer gebroken kunnen worden, lekker gegeten, genoten. Ja, genoten. Dat is het belangrijkste. En nu zijn we terug in Paramaribo. Vanaf morgen weer werken, sparen en weer genieten. Toch? En onze volgende trip video's zullen jullie wel zien. Like, comment, subscribe.